What happened just a few moments ago at the Trade Center? Watch the building to the left, to the back of those two buildings. The victims were in airplanes or in their offices. Vallen staan ze strijden, ze vechten voor een land. Abbas en Sharon, wanneer schudden ze de hand? Wanneer komt er naar vrede? Laat me het weten. En morgen en Mario, we zijn hier om te leven. Vallen staan ze strijden, ze vechten voor een land. Abbas en Sharon, wanneer schudden ze de hand? Wanneer komt er naar vrede? Laat me het weten. En morgen en Mario, we zijn hier om te leven. Dit zijn de harde feiten, dat is wat ik wil vertellen. Kleine jongetjes van 12 zijn nog steeds aan het trillen. NOS en Al Jazeera, jongen weet niet wat ik zag. Dat ze die beelden kunnen tonen van een bomaanslag. Overal zijn er doden, overal ligt een kist. Ben je in de buurt van de grens, ben je gelijk een terrorist. Moeder zie ik schuilen en meisjes zie ik schuilen. Wanneer zal de oorlog midden vrede willen ruilen? En nooit valt de dag dat ze de Joden gaan verslaan. En nooit valt de dag dat de wereld zal vergaan. Ik kan je niks beloven, je moet blijven geloven. Alleen God is degene die je leven kan beroven. Voor elke Palestijn is er nooit meer zonneschijn. Ik weet niet hoe het voelt, maar toch leid ik aan de pijn. Ik denk niet aan mezelf, daarom heb ik dit geschreven. Ik wil je laten weten hoe de Palestijnen leven. Vallen staan ze strijden, ze vechten voor een land. Abbas en Sharon, wanneer schudden ze de hand? Wanneer komt er naar vrede? Laat me nou weten. En morgen en Mario, we zijn hier om te leven. Vallen staan ze strijden, ze vechten voor een land. Abbas en Sharon, wanneer schudden ze de hand? Wanneer komt er naar vrede? Laat me nou weten. En morgen en Mario, we zijn hier om te leven. Kijk naar de wereld, overal is er geweld. Ik kan er niet meer tegen, elke mens stappen zodat hij ziet. Kleine jongens doodgaan, dan moeten we nou leven met de Palestijnen staan. Je ziet kleine kinderen doodgaan zonder genade, het zijn de ergste daden. Yo, we kan er niet meer laten en dan zit ik even mee. Ik zie alles op tv, niemand wil het toch, maar Sharon wil het nog. Weer iemand geknald door zijn kop, maar het lot ligt in de handen van God. Je ziet